Bak. Twee heren ben je bij onder de bar, Oorskoot, Auke de Witte en Wiebe Koldik. Heren, welkom. Ja, goedemiddag. Een beetje naar hem zin of net? Ja, boer. Leuke band, hè? Ja, schitterend, hè? Ja. Bij jou, nou, Tietje Vlien, wie ik als verslagjouwer. Toen kwam de wie krek van de première, de dij van de première. Even hoe de première, hoe is dat gaan nou? Want je hebt hier in een volle zaal, nevens mij, hè? Ja, weer schitterend. Weer echt een feest. Reden lopen erbij, iedereen nou, heel enthousiast. Ja, weer, zo is het jet. Vertel even het verhaal van Bak, de film. Het verhaal. Ja, dat gaat over een journalist van de Ljouwte Kranten die vlak van zijn pensioen zit. En toch een merkwaardig voorval. Hij krijgt een ongemakje met een wethouder. En die noemt hem in huis. En dan ontstaat er wat een woordenwisseling. En dan, ja, per ongeluk rekkert die wethouder neer. Nou ja, hij verdoezelt het. En komt op zijn werk. En dan moet het zaakje verslaan voor de kranten. Zo kan hij er zelf invloed op hoe het verder gaat. En die het verhaal verder jaren wel, Sjen, die moet natuurlijk even naar de film komen te zien. Nou ja, en dan ben je meer even, want je had natuurlijk eerst in de Grutte Seel litten. Hij komt later maar heel oors op televisie, dus je moet er vooral op een andere manier die film zien. Gim de dwarpsoezen in? Ja, we gaan het dwarpshoes niet, maar we beginnen tak een week snel in de Korenbus in Friendship. Nou, we hopen dat we daar een volle sale hebben. In Slieker, het filmhuis in Ljout, dat draait er 4 keer. 2 keer voor de lezers van de Ljoute Kranten. Dat is leuk verkocht. En nog 2 keer dat mensen kaartjes kennen. Dat is op 16 en 19 april. Data en tijden die staan alweer op onze website. We hebben een stichting opgericht om die filmpjes te kennen. En die stichting die heet Willewerk. Want we willen protten willen hebben. En zo, dan is het een beetje werk. Maar dat is het unieke van deze film. Je hebt wel een aantal professionals, met name. Die leidt bijvoorbeeld een prachtig boek. Nou, het eerste gezicht valt er voort op Joop Wittemans natuurlijk, Joke Tjalsma. Geweldige acteurs, maar je mag ook zijn, dat combineren we maar eigenlijk amateurs, hè, de echte liefhebbers. Ja, al je mensen die minder ervaring hebben in het maken van een film. En die doen net onder, hè. Als de acteerprestaties juist, dan ben ik er heel trots op. Ja, maar ik denk in zo'n sfeer, dan leer je ook van elkaar, of net? Je leren van elkaar en je tillen elkaar op, maar je al. De dwarpshoes in, en dan nog op televisie. Komt er dan nog een vervolg op? Of helemaal weer nieuwe ideeën? Nou, een vervolg op het verhaal bedoelst je? Ja, misschien wel een tweede film. Nou ja, wie weet. Het weer naar aanleiding van het boek van Sitse de Vries. En Sitse die is eigenlijk door de film zo enthousiast worden, die had alweer ideeën om een vervolgverhaal erop te schrijven. Ja, dat boek hebben we hier, hè? Maar wij zijn er nog net weer over dat ik verfilm mezelf. Want het is een kluswerk, hè? het is een hele klus werk. En de grootste klus die zit eigenlijk in het bij elkaar van het geld. Je hebt toch wel wat geld nodig. En dat heeft een prototype en een proto-argewaasje kosten. En als je er een keer bij bent, dan is het toch wel heel leuk. Verleden week toen kwam ik Joop nog zien bij de veteranen. En die zei, wat hebben we willen gewoon net. Dus ik het teken van dat het hem goed bevallen is. Ja, ik ben heel benieuwd. Hij is op DVD, dus hij is te krijgen of net? Nou, nee. Of nog net? Nog net. Nog net. Waarschijnlijk later wel, maar we hebben nog een aantal dvd's. En als die mooi werken heeft aan deze film, die krijgt een dvd en een boekje natuurlijk. Ah, het grote doek bloedt magisch, hè? Ja, dat is magisch. Dus als mensen hem zien willen, dan zoek ik toch even zien waar draait er de komende tijd. Maak je nog even schaamteloze reclame? Schaamteloos. Auke neemt direct de data even op. Maar ik wil nog niet zo optrap doen. Want er zijn misschien wel mensen die dit zeggen. Die denken, hey, het zou aardig wezen om zo'n film in ons dwarpshuis als wij dan niet maar te vertonen. Nou, dan ken dat. Dan moet je hem contact opnemen met Auke de Witte. Maar je kan het beste gaan naar www.willewerk.nl. En daar kan je alles vinden hoe het verder mat. Dan komen wij met de dvd. En dan draaien we op een grootscherm, maar goed geluid erbij. En dan een David roei je heen en dan een shirt vanzelf. Hartstikke mooi. Dwarpshoes opletten, het is een hartstikke leuke film. Boekelijk nog even zien. DVD is nog net te verkrijgen, maar dat zal letter wel eens komen. Maar het grote doek, Klaas en ik, we zijn prachtig mooie films, jongen. En dan zo'n grote bioscoop. En dan, ja, dat kan net zien tussen de televisie, jongen. Nee, precies. Nou, het 10 april dan ben we in Verwert. 12 april in Friendship in de Korenbeurs. En dan 16 en 19 april in Slieker in het filmhuis in Woud. Even zien, en dan zitten we 2 maaien zitten we nog in Oosterwolde. Nou, Site. 24 april in BS nog. Ja. BS. Willewerk.nl. Willewerk.nl. Dus als je het willen, even melden. Goed zo. Ja. Goed, dank u wel. Wij litten even een stuk Jerre en Sjen van de film. Dit is Bak. Die verhaal. Dus ja, hij kon nogal heel agressief worden. Ja? Als hij dronken had, dan hield hij hem zelfs gewoon uit altijd in de hand. Zo dat een meisje haar. Braakactie of zo. Braak? Nou, dat is wat ik dat nou weet. Een man die jongens zo is goed.
Misschien moesten ze maar Astrid Brander van D66 vragen. Die geeft wel een soort mooi mond. Astrid Brand. Ja. Oké. Fragment uit de film Bak dus. Dat komt naar de dwarpshoezen. Ik hier een keer neem een naam van de heer, maar die... wat was nog kwijt? Nou ja, er is een hele mooie clip maken met Siep van de Ploeg. Ja, dat is leuk hè? Ja, zeker. Dus die kent op YouTube, ik zie het. Hoe heet die? Ian Klap. Ian Klap. Ian Klap. Ja. Hebben we alles besprutsen nou? Helemaal met Jotel, die clip van Sib. Volgens mij wel, maar daar gaat een collega van mij hoe, maar volgens mij ga ik hem als jongen. Dus Nou, hij, als ik een neefje jou en achterom van hem. Zullen we het zo doen? helemaal goed.